Oké. Okay. Ja, bedankt. We zijn alweer toe aan de voorlaatste stelling. Stelling 5. De auto moet binnen de singles veel meer plaats maken voor groen en fietsers. Ja, de binnenstad van Breda die slipt dicht qua autoverkeer. Ruimte voor meer wegen is er simpelweg niet. En uit ANWB-onderzoek blijkt dat 30% van de fietsers zich regelmatig niet veilig voelt in Breda. En uit de eigen binnenstad-enquête blijkt dat de bezoekers de groenvoorziening van Breda met slechts een matige 6,7 waardeert. Dus wel of niet meer ruimte voor groen en fietsers binnen de Bredaanse singles. Rut Giebels die gaat het debat leiden met Bob GroenLinks en 50PLUS. Ja, welkom Kees van der Horst van Bob, Peter Bakker van GroenLinks en Joep Tax, heer Tax van 50PLUS. Auto, fiets. Kees van der Horst. Ja, dat is denk ik een hele duidelijke. Kijk, als je op een gegeven moment alleen maar gaat fietsen en je hebt zo'n fietstas, dan kan je geen televisie in stoppen. Wel een paar geitenwolle sokken, maar ja, dat gaat niet werken. En als we willen dat de binnenstad zo wordt dat je alleen maar kleine dingetjes mee kan nemen, ja, want wie neemt er iemand in de zaal? Wie neemt zijn televisie mee achterop de fiets? Niemand? Nou, oké. Okay. Dus wil je een groot bereik houden van mensen die in jouw stad, onze stad, komen winkelen, dan zou je moeten zorgen voor dat die bereikbaar is, dat je parkeerplaatsen hebt. Dus zet niet de stad op zijn kop, dan vindt Bob het nog steeds top. Dank u wel. Peter Bakker. Ja, GroenLinks staat daar vanzelfsprekend heel erg anders in. GroenLinks is helemaal voor zoveel mogelijk mensen naar de binnenstad halen. Dat moet de heer Van der Horst aanspreken. En wat ons betreft lukt dat alleen maar als je dat op een slimme manier doet. Hoe krijg je veel mensen naar één plek toe? Dat is te voet, met de fiets of met het openbaar vervoer. Dus die stelling die spreekt ons heel erg aan. Hoe groener de binnenstad, hoe beter het is. En dat tv-scherm, dat kopen mensen tegenwoordig steeds vaker via het internet. Of ze gaan daarvoor naar de meubelboulevard. Dat is niet de bedoeling. Maar ik zie het standpunt van GroenLinks ook bevestigd door omwonenden, door bezoekers van de binnenstad, door mensen die fietsen. Dank u wel. Ze willen de fietser en de voetganger op 1, 2, 3 en 4. Ja, we gaan straks verder. Het is nu, ieder krijgt een halve minuut. Ik heb altijd over die kriebels. Ja, hou ze vast, die kriebels, voor dadelijk. Meneer Tax. Mevrouw de voorzitter. 50PLUS heeft in haar programma hier duidelijk aan het onderwerp aandacht besteed. Wij pleiten voor een veilige fietsinfrastructuur in Breda van belang voor kinderen, voor ouderen en ook voor het milieu. Dus we willen echt bij de inrichting van de nieuwe wegen en dergelijke willen de fiets vooropstellen. Maar dat betekent natuurlijk niet dat wij de auto willen uitbannen. Ook zeker niet de auto verwijderen uit de binnenstad. De binnenstad moet bereikbaar blijven per auto. De detailhandel, de horeca, is gebaat bij bereikbaarheid. We hebben niet voor niets in Breda een groot aantal parkeergarages gebouwd. Die moeten gebruikt blijven worden. Die willen we absoluut niet afstoten. Maar inrichten van de straten, meer ruimte voor de fietser. Een soort fietsstraten waar de auto gast is, prima. Oké. Nu mag je reageren. Ik krijg het niet warm van die lampen, maar ik krijg het warm van dat betoog van GroenLinks. Je hebt het gehoord, mensen, ze zijn alleen maar voor webwinkels. Dus met andere woorden, ben je nou retailer in de stad en ga je iets doen met GroenLinks? Ja, dat is dom, want ze willen dat jij dus vertaald via de webwinkel iets koopt. En wij denken dat het juist verstandig is, wil je die horeca, restaurant en iedereen de kans geven om te overleven, dan moet je zorgen dat er geparkeerd wordt. Betreffende het groen in de stad, kijk, als je gaat kijken naar het stadhuis, mooi gebouw, en daar staan een paar plantenbakken op en die met de dode plantjes, althans een paar geraniums, en die krijgen geen water. Ooit heb ik tegen de gemeenteraad gezegd, jongens, zullen we die plantjes geen water geven? Want het gaat wel slecht, maar de water kan er toch nog wel af. Alleen als je dat al doet, fleur je heel die grote markt op. Kijk eens naar Belgische steden, hoe mooi dat die gemeentehuizen zijn. Kees, mag op deel 1 nog even reageren, ja, want je hebt nu twee delen, meer webwinkels. Het verhaal dat kriebelt bij mij heel erg. Van ook al? Ook al. Ja. We hebben veel kriebels, lentekriebels misschien vanwege het GroenLinks. Die zet zich vooral in voor mensen die in de stad wonen, voor bezoekers van de stad. En iemand die in de stad wil ondernemen, die heeft profijt bij veel bezoekers. En hoe krijg je veel bezoekers? Als de bezoekers het naar de zin hebben, als ze elkaar niet in de weg zitten. Dat je niet een uur in de file staat om van de single in de binnenstad te komen of op weg naar de single toe. Dat je niet over straat, voor een straat moet staan die niet oversteekbaar is. En ik hoor heel graag het betoog van de heer Tax naast me. Van we moeten inderdaad voor oudere mensen moeten we de binnenstad bereikbaar houden. We moeten betaalbare parkeerplekken, maar ook toegankelijke parkeerplekken hebben. Maar dat hoeven er helemaal niet zoveel te staan. We hebben in Breda parkeergarages leeg staan, hele grote delen van de dag. En
Maar misschien is dat goed, want inderdaad, u zegt ook, u bent voor solidariteit van de generaties. Ja. Dat betekent dat u ook een verantwoordelijkheid heeft voor de jongere generatie. Nou, hoe rijmt zich dat? Daarom hebben we een beetje problemen met de deel van de stelling als spreekt over meer groen in de binnenstad. Dan denken we bijvoorbeeld aan een locatie geschikt zou zijn, het evenemententerrein. Maar dat is natuurlijk absoluut onmisbaar. Kijk, die parkeerplaatsen kun je missen. Je hebt een parkeergarage, je bouwt een parkeergarage bij. Bovengronds parkeer is eigenlijk een onding in de stad. Als je dat terrein wat nu voor evenementen wordt gebruikt, voor de kermis, ook met wat groen aan zou kleden, krijg je precies datgene wat je de bedoelt chassé? Het chassé-terrein, ja zeker. Chassé-terrein aankleden met groen. En zo daar kun je wat van maken. Meer terreinen in de binnenstad die wij graag zouden willen vergroenen. Ja. Daar heb ik ook stukjes over in de krant gehad. Het Molsterrein. Iedereen vindt dat in Breda heel lelijk. En volgens mij kunnen we dat met z'n allen veel leuker maken. En dan kunnen er best nog een paar auto's staan. En wat nou de oudere mensen ook. Oudere mensen worden steeds fitter. Die willen ook steeds meer op de fiets. Die willen op een elektrische fiets naar de stad. Dan moet je goede stallingen hebben. Want die dingen zijn duur. Die worden gepikt. Dat moet je goed kwijt kunnen. En als we dat met z'n allen doen. Dan krijgen we ook echt veel aanloop in de binnenstad. En volgens mij gaat dan meneer Van der Horst daar fantastisch ondernemen als hij daar een winkel zou hebben. Ja, dus even de geraniums die op het stadhuis die water moeten krijgen. Nou, die hoef je water, maar dat zou het dan een stuk ophalen. Maar kijk wat GroenLinks zegt. Ik zie een meneer uit Antwerpen, Belgedag, kennen we hem nog? Grote files op de wegen. Ik sta daar trouwens nooit in de file als ik op de fiets naar de stad ga. Wel als ik met de auto naar de stad ga. Dus waar ligt de prioriteit? En het punt is natuurlijk van, kijk, als je dan iets wil kopen, dan wil je het meenemen. En op de fiets naar Antwerpen, achterop een volle boodschappentas. Ik kan je verzekeren, dat gaat niet. Maar dus met andere woorden, je maakt het steeds kleiner. Je ik kopers, hoor daarvan op. Hè? Dus je kopers maak je steeds kleiner. Verder is het dus zo van, alle instanties, MKB, iedereen waarschuwt van, als je dit doet, breek je je binnenstad af. Veel verstandiger is het om goede fietspaden te maken die veilig zijn, breder zijn, berekend zijn op die e-bike van Joep. Hè, zodat er niks fout gaat. Maar ook dat die mensen met die kist voor zich, dat noemen ze dan een bakfiets, dat die ook veilig kunnen fietsen. Hè. Maar dan heb je op een gegeven moment vooruitgang in je stad. Dat is innovatie. En denk nou eens een keer, als waar wij met voorstel mee komen, aan echt innovatief vervoer vanuit de randen van de stad naar de binnenstad. Maar dan zou je dat ook andersom kunnen doen. Nou. Maar misschien, meneer Bakker. Ja, ik hoor sowieso op van het betoog van de heer Van der Horst. Want het lijkt wel of hij zich meer voor mensen uit België inzet dan voor mensen die in de binnenstad wonen. En voor mensen die daar nou gewoon gezellig een kop koffie willen drinken. Dat is belangrijk voor onze stad. Als je in de binnenstad gaat flyeren, bijvoorbeeld, en je vraagt, komt u uit Breda? Dan komen de meeste mensen niet uit Breda. Dus met andere woorden, onze regio aantrekkingskracht is enorm. Hè? En de mensen die in Breda zelf winkelen, dan moet u daar eens onderzoek die, naartoe. Die mensen die uit Antwerpen komen, die komen al bij de afrit van de snelweg in een verkeersopstopping te staan naar de binnenstad toe. Dat is frustratie nummer één. Als ze dan in de binnenstad zijn. Ja, Rut, de wildkaart is ook nog aangezet door Peter Elbersen van Volmondig, ja. Ja, precies. Ja, heel goed. Ja, nou, ik wil hem graag even praktisch houden, want we hebben het over fietsers en we hebben het over automobilisten, maar we hebben ook voetgangers in de stad. Zeker. En als we nu even kijken naar de Annestraat en Molenstraat, hoe lang dat al een ergernis is als het gaat om auto's door een voetgangersgebied heen. We hebben daar nu een soort van, we zijn aan het onderzoeken of we met kentekenregistratie daar een autoluwe straat van kunnen maken. Ik denk dat dat heel belangrijk is. En het werd net ook al even aangehaald door GroenLinks. De parkeergarages staan leeg. Dus waarom gaan we niet naar een vastlaag parkeertarief toe in die parkeergarages? He, waardoor we die auto's daar vanzelf in krijgen. Dus, dus we kunnen nu al, en dat hadden we al kunnen doen, maatregelen nemen die al direct ook bijdragen aan vergroening. Want ook ondernemers en bewoners willen heel erg graag de Annastraat en de Molenstraat vergroenen. Dus maar, ik zou zeggen, zet hem op. Transferia, hoor ik hier. Daar klinkt het naar. Maar zomaar de binnenstadsparkeergarages. Ik zou op het Mols niet pleiten voor verlaagde parkeertarieven. Dan hebben we het probleem al in de stad. Nee, ik mensen heb daar al de parkeergarages. Ja. En de parkeervelden. Maar een PNR-voorziening, dat lijkt mij echt een prima voorziening. En dan gaan mensen die van buiten komen het ook echt naar hun zin krijgen in Breda. Want dan kun je in een binnenstad winkelen zonder dat je last hebt van auto's. En dat daar ook groen kan zijn. Dus en daar lekker komen op een terrasje zitten, kop koffie. Dat is waar tegenwoordig mensen voor naar de binnenstad gaan. Meneer Van der Horst heeft zoveel kriebels, die wil nu wat zeggen. Een van de grootste ergernissen van de Bredaner is de hoge parkeertarieven. En of die nou in de parkeergarage geheven worden of op het parkeertrein, dat interesseert zich in donder. Het gaat zo om van, ik betaal te veel. En ga nou kijken naar een onderzoek wat er in Roosendaal geweest is. Eerst hebben ze daar alle winkeliers weggejaagd. Vervolgens komt er een onderzoek van 6,5 ton. En wat is de conclusie? Parkeertarieven naar beneden. Nou, houd die 6,5 ton in je zak.
doe dan leuke dingen mee en doe het gelijk goed. Het tweede is, als je op een gegeven moment de Molenstraat kijkt, dan zie je dat er een palenplan gekomen is. Wat meneer Elbersen zegt is van, Bob is daar helemaal voor. Die Molenstraat, de inrichting afronden. Is... Ik wil heel graag deze ja, het is, de tijd is we op. We gaan ons niet vergelijken met Roosendaal, maar met veel mooiere steden. Ja, en dat moeten we zeker. Wij zijn Breda. En we gaan op het onderzoek. Ja. Breda heeft eigen dank kwaliteit. Dank jullie wel. Het is een onderwerp wat iedereen bezighoudt in ieder geval.